Ik vond het juist wel noffelijk, maar ik koers zo boetensteen, maar er zitten er nog wat bij. Wel een stevige wind en die viel dan nog altijd in fris aan, maar die kwam uit zuidelijke richting waai. En dat verklaart dat ik de wat hegere temperaturen viel. En het biemkeer bij mij wordt nog altijd een griener en de bladen binnen haast uit. Ik houd het nog bij de komende dagen. Wel, het waar voor de komende dagen, dus zal ik het nou ook al gaan. Joen en vannacht als allereerste. Joen en vannacht. Bewolking, opklarings, temperatuur 8 tot 10 graden, een zuidelijke wind. Krachtig onthut in het kustenwaardgebied. Op het Vestloon matig ont vrij krachtig, steeds maar het wordt stevig. En morgen wordt ik wel een roege dag. Maar ik een dag met zinnen, bewolking. De temperatuur morgen 13 tot 15 graden. De wind uit het westen tot zuidwesten waai. En die zal matig ontkrachtig wezen. Nou, de krachtige wind boven de marn. In het kustenwaardgebied hut krijgt 1000 zon. Misschien in het waardgebied wel tijdelijk bij vlagende kracht 8. En dan gaan we terug naar het fruitsjoch. We komen allereerst vrijtje. Dat wordt een dag met een temperatuur om bij de 12 graden heen. Ja, de temperatuur gaat aardig naar onder en aan. En we hebben vreed wol, droeg waar? Nee, net helemaal. Een buiken, denk ik. De temperaturen van de nacht komen ik wat leger te lezen, maar opklarings komen ze op frost onder groen. Restig waar in het weekend op sneeuw en sneeuw, dus viel het al wat beter aan. Op sneeuw, de temperaturen noemen bij de 12 graden in de zinnen en bewolking. Op sneeuw zijn 14 graden. We kunnen erop uit een protte zin in het weekend en dat is weer positief. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.